Dan stemmen wij over het wetsvoorstel 35154, goedkeuring van de op 30 oktober 2016 te Brussel tot stand gekomen brede economische en handelsovereenkomst, afgekort CETA, tussen Canada enerzijds en de Europese Unie en haar lidstaten anderzijds. Er is vorige week om een hoofdelijke stemming gevraagd door mevrouw Faber namens de PVV. Wenst een van de leden een stemverklaring af te leggen? Mevrouw Pras namens de Partij voor de Dieren. Dank, voorzitter. CETA is slecht voor dierenwelzijn, het klimaat en dus toekomstige generaties, de volksgezondheid, Nederlandse boeren die zich aan strengere Nederlandse standaarden houden en de democratie. Daarom zal ik tegen dit wetsvoorstel stemmen en datzelfde geldt voor de andere senatoren van de Partij voor de Dieren. Dank u wel, mevrouw Prost. Dan zag ik de heer Van Apeldoorn namens de SP. Voorzitter. Voor de SP gaan mensen nog steeds voor boven multinationals en daarom zal mijn fractie tegen dit verdrag stemmen dat precies het omgekeerde doet. Kijk, dat is nog eens een bondige stemverklaring. De heer Bakker, die gaat het overtroeven namens D66. Voorzitter, we hebben een lang en intensief debat gevoerd. De stemverklaring kan kort zijn. De fractie van D66 is van oordeel dat beide verdragen bijdragen aan eerlijke handel, gereguleerde handel en aan de welvaart van Nederland. In een wanordelijke wereld hebben we een bondgenoot nodig. Een bondgenoot die de eenheid van de EU versterkt en van de NAVO. En dat is Canada. En daarom zullen wij voor beide verdragen stemmen. Dan kwam meneer Bakker, de heer Code namens de Partij van de Arbeid. Voorzitter, mijn stemverklaring is iets langer. We hebben als PvdA-fractie een zorgvuldige afweging gemaakt. Geluisterd naar voor- en tegenstanders. We begrijpen hun zorgen. We hebben gekeken naar feiten en omstandigheden en die beoordeeld met de sociaal-democratische bril gericht op een vreedzame, eerlijke en duurzame wereld. En dan constateren we dat CETA niet ideaal is, maar dat het bijdraagt aan een krachtig Europa in een instabiele wereld en een Europa ook van de Green Deal. Dat het verdrag zelf grote stappen vooruitzet in de bescherming van milieu, fatsoenlijk werk en onafhankelijke rechtspraak. En nu is door het nieuwe klachtenmechanisme ook nog eens de positie van vakbonden en NGO's versterkt. Dat de democratie niet wordt aangetast door CETA. Dat CETA door het vasthouden aan strengere regels de strijd aanbindt met het neoliberalisme. En daarom zullen wij als fractie van de PvdA voor CETA stemmen. Voor de mensen, voor onze kinderen en kleinkinderen, voor de planeet. Dan kwam meneer Kolen. De heer Dessing namens Forum voor Democratie. Mag ik stilte in de zaal verzoeken? Voorzitter, dank u wel. Dit CETA-verdrag is ongrondwettelijk omdat het multinationals superieur maakt aan de Nederlandse staat ten koste van nationale bedrijven en de Nederlandse landbouwsector die het al zo zwaar te verduren heeft. Bovendien wordt de soevereiniteit over onze eigen productenstandaard uit handen gegeven aan een niet gekozen, zelfsturende supra-EU-ambtenarenbiotoop. En tenslotte zal ons rechtssysteem fundamenteel worden aangetast door een arbitragehof buiten het Nederlandse rechtssysteem om. Ik zou bijna gaan zeggen een tribunaal. Om voorgenoemde redenen zal de fractie van FVD in volle overtuiging tegen dit CETA-verdrag stemmen. Dank u wel. Meneer Dessing wens een van de andere leden nog een stemverklaring af te leggen. De OSF, de heer Raven. Voorzitter, voor de OSF, de onafhankelijke senaatsfractie. Het platform van de regionale partijen in Nederland was een moeilijke discussie, CETA. Wij hebben ons stemgedrag gebaseerd op een aantal punten in een afweging. Op de eerste plaats, Canada is al meer dan 100 jaar een zeer bevriende relatie. Als we zo'n vrienden met zo'n vrienden geen handelsverdrag zouden kunnen sluiten, met wie dan wel? De OSF laat zich in dit dossier niet leiden door partijpolitiek. De inhoud moet voorop staan en dat zouden meer partijen moeten doen. En dat gaat verder dan de kleinschalige politiek denken, waarbij partijen hun oordeel afhankelijk stellen van het standpunt van partij X of partij Y. Voorzitter, een zeer belangrijk punt in onze afweging. De wereldorde is de laatste tijd ingrijpend veranderd. Dat plaatst dit verdrag in een nieuw perspectief. Het zou een slecht signaal zijn als Europa namens Nederland met Canada nu geen definitief handelsverdrag kan sluiten.
En voorzitter, in die zin kan ik u mededelen dat de OSF voor het verdrag zal staan. Dank u wel, meneer Raven. Dan had ik de heer Otten nog zien zwaaien. Dan gaat u gaan. Voorzitter, wij zijn voor handel, maar CETA in de huidige vorm is niet goed voor Nederland en niet goed voor het Nederlandse MKB en niet goed voor de Nederlandse boeren. Er wordt een systeem van private parallele rechtspraak via het ICS-tribunaal exclusief voor multinationals gecreëerd. En dat vinden wij een te vergaande inbreuk op de Nederlandse soevereiniteit. En daarom zullen wij ook volmondig tegenstemmen, zodat Nederland dit verdrag kan gaan heronderhandelen in Brussel en in Canada. Dan kan meneer Otten. Wenst een van de andere leden een stemverklaring af te leggen? Dat is niet het geval. Ik verzoek de leden zo dadelijk hun stem met het woord voor dan wel tegen uit te brengen, zonder enige bijvoeging. Dan is uw stem namelijk ongeldig. De stemming begint bij mevrouw Huizinga-Herig. Voor. De heer Janssen. Tegen. Joritsma Lebbink. Voor. Karakous. Voor. Karimi. Tegen. AJM van Kesteren. Tegen. NJJ van Kesteren. Voor. Keunen. Voor. Klip Martin. Voor. Kluit. Tegen. Knapen. Voor. Kofferman. Tegen. Kolen. Voor. Cox. Tegen. Van der Linden. Tegen. Meijer. Voor. Monen. Voor. Nanninga. Tegen. Nicolai. Tegen. Omen Ruiten. Voor. Otten. Tegen. Van Pareren. Tegen. Pelman. Voor. Prast. Tegen. Prins. Voor. Raven. Voor. Recour. Voor. Rietkerk. Voor. Rombouts. Voor. Van Rooyen. Voor. Rozemuller. Tegen. Schalk. Tegen. Stienen. Voor. Van Strien. Tegen. Talsma. Voor. Veldhoen. Tegen. Vendrik. Tegen. Verkerk. Voor. Van der Voort. Voor. L. Vos. Voor. M. L. Vos. Voor. De Vries. Tegen. Van Wely. Tegen. Van Apeldoorn. Tegen. Arbouw. Voor. Atsma. Voor. Bij Timmerman. Tegen. Bakker. Voor. Van Ballekom. Voor. Van den Berg. Voor. Berghout. Tegen. Beukering. Tegen. Bezaan. Tegen. De Blekoer Woutersen. Voor. De Boer. Tegen. Bredenoord. Voor. De Bruin Wezenman. Voor. Kronen. Voor. Dessing. Tegen. Van Dijk. Tegen. Dietrich. Voor. Doornhof. Voor. Essers. Voor. Ester. Voor. Faber. Tegen. Viers. Voor. Frentrop. Tegen. Ganzenvoort. Tegen. Geerdink. Voor. Gerkens. Tegen. Van Geurp. Tegen. Van Hattem. Tegen. Hermans. Tegen. Hiddema. Tegen. En Bruin is voor. Voor het wetsvoorstel hebben gestemd 40 leden. Daartegen hebben gestemd 35 leden. Dit betekent dat het wetsvoorstel is aanvaard.